Zeeland kampt met de gevolgen van de droogte en Sluis kampt al jaren met een verwaarloosd monumentenpand dat nu ook helemaal is uitgebrand. En er gebeurde meer deze week. Na jaren van relatieve stilte liet de boeren van de week weer van zich horen. Ze zijn het niet eens met de stikstofplannen van het kabinet. Maandag voerde een groep boeren actie langs de N57 op Walcheren. De laatste keer dat boeren op grote schaal in Zeeland tegen de stikstofplannen in het geweer kwamen, was in 2022. Ze trokken naar het Abdijplein en Walcherse boeren deden een protesttocht tussen Vrouwenpolder en Grijpskerken. De boodschap is nu eigenlijk hetzelfde als toen. Te laten zien aan bewoners en toeristen dat het echt een zorgelijke toestand is op Walcheren voor de landbouw. Net als nu vreesden de boeren in 2022 dat de plannen voor het terugbrengen van de uitstoot van stikstof hun voortbestaan bedreigt. In de plannen van landbouwminister Jamie van Essen staat onder meer dat de landbouw in 2035 ruim 40% minder ammoniak moet gaan uitstoten dan in 2019. En dat baart de boeren zorgen. Afgelopen week verschenen als protest de eerste omgekeerde vlaggen in de provincie. En vandaag is er dus een boerenactie op Walcheren. En de stikstofplannen van het kabinet hebben gevolgen voor zeker 20 Zeeuwse boeren. Hun bedrijven liggen binnen 500 meter van kwetsbare natuur. In die zones mag volgens de stikstofplannen veel minder stikstof worden uitgestoten om de natuur daar te beschermen. Rond 7 Zeeuwse natuurgebieden zijn cirkels getrokken van 500 meter. Het gaat om het Zwin, de Manteling van Walcheren, het Grote Gat bij Oostburg, Canisvliet bij Westdorpen, de Ierseke en Kapelse Moer, de Vogelkreek bij Henksdijk en de Kop van Schouwen. Jan-Willem Maljaars is akkerbouwer tegen de Manteling van Walcheren aan. Hij is somber over de toekomst. Onzeker. Je vraagt je even af hoe gaat dit uitpakken. En nou ja, kijk, om mee te bewegen en om aan te passen, misschien zijn er hele goede mogelijkheden, maar dat is heel onzeker. En als je dus geen kunstmest en geen gewasbescherming, kijk, we willen wel minderen of proberen te minderen, maar geen, dat is het uiterste. En dan stopt het een heel eind, zeg maar. In de zones gelden straks strengere regels voor het gebruik van kunstmest en bestrijdingsmiddelen. In de praktijk komt het erop neer dat boeren in die zones mogelijk anders moeten gaan werken, moeten stoppen met hun bedrijf of moeten verhuizen. De regels zijn wat mij betreft nog vrij onduidelijk op dit moment. Maar ik heb geen veehouderij, dus bij mij gaat het om akkerbouw. En er wordt gesproken ook over geen kunstmest en geen gewasbescherming. Ja, dan kun je bijna niks meer. De boeren in de zones zitten in de knel, zegt Gerhard de Visser, woordvoerder van de actievoerende Walcherse boeren. Zelf ziet hij het ook somber in. Het houdt me echt ontzettend bezig. En ik heb kinderen die graag ook op de boerderij verder willen. Maar je ziet nu echt obstakels op je strategie die niet te keren zijn. Je hebt wel eens een keer droogte, je hebt wel eens een keer een nat jaar, je hebt wel eens een keer een tegenvaller en dan weet je, volgend jaar wordt het beter. Maar het vooruitzicht wat we nu hebben, dat is gewoon, dat is echt, daar word je echt niet blij van. En later dit jaar wordt een definitieve keuze gemaakt over die zones. En dan moet ook duidelijk worden welke maatregelen er genomen gaan worden. En we blijven nog even bij de boeren, want door de droogte zullen de aardappeloogst en de uienoogst dit jaar dramatisch zijn, verwacht de ZLTO. De gewassen staan te verschrompelen op het land en met weinig neerslag in de vooruitzichten ziet het er niet rooskleurig uit. Het is droog op het land, heel droog. De Tolse akkerbouwer Hendrik Jan ten Kate ziet het aan de aardappelen die hij verbouwt. Die zijn veel te klein. Normaal gesproken zijn dit grote frietaardappelen voor de McDonald's. Die moeten minimaal 10 centimeter lang zijn. Nou, ze zijn misschien 5, 6 centimeter lang. Door de droogte sterven de planten een maand te vroeg af en groeien de aardappelen niet door. En dat heeft gevolgen. We schatten dat we hier misschien maar 50% van de opbrengst halen dit jaar. En met de uien gaat het dit jaar al niet veel beter. We hebben nu al een maand droog weer achter de rug. En het voorspelt nog niet heel veel beter weer. Dus ja, die uienoogst die gaat het ook af laten weten. Maar hoe droog waren de laatste 3 zomermaanden eigenlijk? Hoeveel millimeter neerslag viel er? We vroegen het aan onze eigen weerman. Er is nu zo'n 55 tot 60 gevallen. Dus ja, dat is ongeveer 30% van wat we
normaal zouden moeten hebben. En normaal is vorig jaar en het jaar daarvoor? Ja, 60 tot 70 per zomermaand, dus reken maar uit, dan zit je rond de 200. En in Zeeland is het droger dan in de rest van Nederland. Komt er de komende tijd regen aan? Kan altijd natuurlijk, hè? Want als je augustus ingaat, dan is de kans op een regen- of onweersbui altijd wat groter. Stiekem ook gebeurt het dan wel, als dat vochtig begint te worden. Maar de luchtdruk blijft vrij hoog de komende week tot 10 dagen. Dus veel neerslag verwacht ik niet 1, 2, 3 dat er gaat vallen. Moet de landbouw met droge, hete zomers leren leven? Is dit nu eenmaal het gevolg van klimaatverandering? Nou, daar valt eigenlijk heel weinig van te zeggen, want 2 jaar geleden hadden we nog eigenlijk een hele natte periode en natte zomer ook. Toen hadden we weer andere problemen, dus je ziet van, ja, het valt heel erg moeilijk te voorspellen. Het klimaat wordt natuurlijk warmer, doordat er meer CO2 in de lucht zit en ook zat. En daaruit krijg je ook veranderingen van patroon en veranderingen van neerslagintensiteit. Soms is het dus ook heel nat, dat is een klimaatverandering, een verandering in het klimaat. En zo'n patroon als nu, met langere droogteperioden, met ook hogere temperaturen, is ook een vorm van klimaatverandering. Dat komt dan vaker voor, dus dat kun je wel wat vaker inderdaad toch wel verwachten. En de gevolgen van de droogte zullen in het najaar worden gevoeld in de portemonnee, want door de tegenvallende oogsten zal de aardappelprijs in het najaar flink gaan stijgen. Het Hoompje bij Sluis is afgebrand. Het monument en de voormalige kostschool stond al jaren te verwaarlozen en verkeerde in een erbarmelijke staat. Wat er nu na de brand met het pand gaat gebeuren, is nog onduidelijk. De buren van het Hoompje hebben een spannende nacht beleefd. Niet alleen melden zij de brand iets na ene, ze zagen ook de inzet van de brandweer en natuurlijk de brand achter de bomen aan de overkant van de straat. Heel erg bang. Mijn vrouw moest huilen toen ze het zag. Ik eigenlijk ook een beetje. Ik was bang. Ja. Ondertussen hadden ze last van vonken op hun huizen, waarbij de schade gelukkig beperkt bleef. Een hele lieve buurman, die zag hier dat het Hoompje zat in brand. Ik kon het niet geloven. En ik ga gaan kijken en die zag, ik en je luister, de hout niet andere in brand geblust. Want anders vliegt het in de fik. En die man was heel lief en heeft dat heel nice gedaan. Ik heb gaten in onze tuinset maar echt, dat waren asbrokken die overkwamen. De brandweer kwam onmiddellijk ik heb ook met de tuinslang bezig geweest om op ons plat dak water te spuiten. Onze buurman ook. Ja, het is toch wel even paniek. De buren zijn dankbaar dat de brandweer de brand tot het Hoompje kon beperken. Nu moeten de omwonenden vooral opruimen en schoonmaken. Het Hoompje stamt uit 1909 en werd nog tot 1986 gebruikt. In 1992 wordt het eigendom van Ronnie van der Putten, bijgenaamd de Krottenkoning. Bij de koop zat de voorwaarde dat hij het zou restaureren, maar dat gebeurde niet. De brand van vannacht heeft het Hoompje verder verwoest. Ja, op het eerste oog staan de muren er. En het houtwerk, dat was natuurlijk oud en droog, dat is allemaal weg. Ja, dat is allemaal weg. En we hebben natuurlijk ook, we kijken naar gevaarlijke stoffen. Is op dit moment daarbuiten niks, geen signalen daarvoor. Maar je weet niet hoe het van binnen eruit ziet. De gemeente heeft ook geprocedeerd om te kijken of er toch niet iets met dat pand kan gebeuren. Is dat nu verder weg dan ooit, denkt u, nu het is uitgebrand? Of is dit misschien wel de kans om het toch nog uit het slop te trekken? Nou, dat weten we niet. Daar zal eerst natuurlijk met de eigenaar overleg moeten plaatsvinden. En zoals we weten is dat een hele moeilijk traject. Maar wat denken de buren over de toekomst van het Hoompje? Voor mij mag het zo blijven. Prachtig natuurgebied, heel veel wild. Onze eekhoorns wonen daar, onze sperwers, onze buizerd woont daar. Dat wordt nooit meer gerestaureerd. Nooit. Dat is afgelopen. Einde verhaal. En de politie heeft buurtonderzoek gedaan en vermoedt dat er sprake is van brandstichting. De politie roept mensen op om zich te melden als ze wat verdachts hebben gezien. De afgelopen jaren is het aantal standplaatsen voor woonwagens in Zeeland afgenomen. Dat is opmerkelijk omdat veel gemeenten juist inzetten op uitbreiding. Maar dat verloopt traag, tot frustratie van mensen die al jaren op een plekje wachten. Dit is de familie Mensij uit Hulst. Vader Piet, moeder Nicole, dochter Francine en schoonzoon Kevin. Ze wonen allemaal in een gewoon huis. Maar hun grote droom is om hier te wonen, op een woonwagenkamp. Maar die droom lijkt nog ver weg. De gemeente die zegt, ik heb toch een mooi huis, maar je kan een mooi huis hebben, maar ik voel mij daar niet fijn in. En huis zit echt opgesloten, vind ik. Piet werd geboren in een wagen. Hij woonde ruim 25 jaar op verschillende kampjes. Heel fijn was dat. Je hebt veel meer vrijheid, vind ik.
Maar toen hij een gezin stichtte, ging hij noodgedwongen op zoek naar een woning. En dus groeide dochter Francine op in een gewoon huis. Toch zit het reizigersbloed ook in haar. Wij zijn een grote familie. Ja, ze komen eigenlijk allemaal van het kamp af. Dus ja, dan kwam ik vroeger weer heel vaak. Want dat is gewoon het fijnste. Francine kwam op de wachtlijst terecht voor een plekje op een van de woonwagenkampjes in de gemeente Hulst. Maar vervolgens bleef het stil. Daar hoor je eigenlijk niks van. Dus volgens mij zijn ze er helemaal niet mee bezig. Toch heeft de gemeente Hulst wel degelijk uitbreidingsplannen. In totaal worden er 5 extra standplaatsen gerealiseerd. Waaronder 2 plekjes hier, aan de Camillestraat. Hier zou die plaatsen kunnen komen. Ja, dus hier. Zo. Ja. Hier is plek zat zo. Piet blijft hopen dat hij als geboren reiziger ook zijn laatste adem mag uitblazen in een huisje op wielen. En bij elkaar opgeteld hebben de Zeeuwse gemeenten plannen om 19 extra plekken te realiseren. De plannen van Hulst, Terneuzen, Sluis, Vlissingen en Tolen zijn het meest concreet. Maar ze laten ook weten dat het realiseren nog wel even wat tijd zal kosten. Dat heeft ermee te maken dat er een geschikte locatie moet worden gevonden en er geld voor moet worden gereserveerd. Zo verwacht Vlissingen dat het nog wel 5 tot 10 jaar kan duren. Na jaren van plannen maken is er nu eindelijk iets te zien van de grote metamorfose die de binnenstad van Terneuzen ondergaat. Zo is de Herengracht opgeknapt met groen en wandelpaden. De stad ging de laatste jaren namelijk hard achteruit met verloedering en leegstand. Met een investering van zo'n 23 miljoen euro wil de gemeente de binnenstad weer levendiger, groener en vooral ook aantrekkelijker maken. De eerste resultaten van de verbouwing van de binnenstad in Terneuzen worden langzaam zichtbaar. Zo is de Herengracht hier veranderd van steen en asfalt naar groen en wandelpaden. Ik vind het heel mooi om te zien wat er nu allemaal gerealiseerd is. Het is een langdurig project geweest. We zijn nog niet helemaal klaar. De beplanting komt in het najaar nog. Maar juist is het heel mooi om te zien, om te kunnen zeggen na lange tijd van voorbereiden, van heel veel gesprekken, dat we nu ook echt kunnen laten zien van wat we bedoelen in die buitenruimte. En dat is heel mooi dat we die eerste soort stap van dat vliegwiel, zoals we het zelf noemen, dat we die hebben kunnen zetten. Want van de 23 miljoen euro wordt bijna de helft daarvan gebruikt om de buitenruimte aan te pakken. En dat is met een reden. Het is een beetje altijd kip-ei verhaal. Hè? Want natuurlijk, de binnenstad is altijd het heel verhaal geweest. Het is onaantrekkelijk. Ondernemers die vertrekken. Het verhaal wat je er dan bij hoort, van het is ook niet aantrekkelijk om er naartoe te komen. Het is altijd van heb je dan eerst meer winkels nodig of meer ondernemers die iets in die binnenstad willen doen. Dan ga je daarna met die buitenruimte aan de slag. Nou, we hebben de stap gezet. Nee, we gaan met die buitenruimte aan de slag om te laten zien dat we ook die stap zelf willen zetten. Uiteindelijk moet er rondom het hele centrum een soort groen ringpark komen. Het zijn grote, prestigieuze miljoenenplannen. Maar of het gaat werken? De wethouder vindt dat men maar moet stoppen met negativiteit rondom al de binnenstadplannen. Ja, het is ook de kracht om met elkaar te laten zien van alle negativiteit die we steeds horen over Terneuzen. De leegloop van de stad. Dat we ook hebben gezegd met elkaar, nee, dat kunnen we blijven herhalen. Dan kan je niks doen. Maar juist met elkaar die knop omzetten, die stap zetten van we gaan er echt iets aan doen. En daarom wordt er nu ook ingezet om de panden te transformeren naar andere functies. Zo was dit 1 grote winkel, maar dit worden nu kleinere winkels met appartementen erboven. Ook worden leegstaande panden aangepakt met het project Volop, waardoor er tijdelijke invulling komt van dit soort leegstaande panden. En dat kan zijn dat er bijvoorbeeld kunstenaars in komen. Het kan ook zijn dat er iemand een specifiek idee heeft dat ze graag willen uitproberen, maar nog niet echt de kans hebben gehad om dat te doen. En zij krijgen dan de kans als startende ondernemer bijvoorbeeld om daar ook te beginnen. De ondernemersvereniging in het gebied is dan ook blij dat er zoveel projecten nu tegelijk gaan lopen om die binnenstad weer levendig te krijgen. En natuurlijk zijn we daar blij mee. Als ondernemers kan je alleen maar toejuichen als de gemeente zoveel moeite neemt om dat soort bedragen in je stad willen investeren. Toch is er ook kritiek. Want door de enorme hoeveelheid groen die er komt, verdwijnt er ook veel stoep en parkeerplekken. We kijken op dit moment op de parkeerkal bij het Schuttershof. Daarover zijn we met de gemeente in gesprek om te zorgen dat het toch ingevuld wordt als groen. Dat het aansluit bij de rest, maar dat ook de parkeerplekken behouden worden voor de bezoekers van de stad. Ook al investeer je 23 miljoen euro in de stad en kan die er nog zo mooi uitzien, hoe zorg je ervoor dat de mensen ook echt gaan komen? Ja, dat is een goede vraag. We zien wat we nu zien, maar we zijn daar natuurlijk mee aan de slag. En we hebben al gezien in het project aan de Herengracht dat echt vergroent. En we zijn een havenstad. We zijn Terneuzen havenstad. Daar hoort de Schelde bij, daar hoort de industrie bij, daar hoort werken bij, daar hoort wonen bij. En die ingrediënten, die pakken we samen en daar gaan we aan werken. Dus verwacht hier niet een idyllisch
klein straatje, maar een robuuste, mooie straat waarin de karakteristieken en de eigenschappen van Terneuzen terugkomen. Een exacte datum dat alles klaar moet zijn wordt niet genoemd in de plannen. Wel zegt de gemeente dat het een traject wordt van vele jaren. En we blijven nog even in Terneuzen, want bij de Noordzeesluis liep gisteren een vrachtschip vast. Vlak voor de Westsluis liep het schip vast op de dijk en dat trok, bijna als vanzelfsprekend, veel bekijks. Nou, het is nogal een spektakel hier. Het komt niet zo vaak voor, maar ja, het kan gebeuren. Hoe het kon gebeuren is nog niet duidelijk. Wat wel duidelijk is, is dat het schip onderweg naar Gent bij het manoeuvreren richting de sluis vastliep. Snel nadat het gebeurde schoten meerdere sleeboten te hulp en stond de dijk binnen een mum van tijd vol met mensen die het spektakel van dichtbij wilden bekijken. Dat is weer eens een ander zicht. Dat kan je zien, het is daar druk met mensen die aan het kijken zijn. Dus ja, die ligt er een beetje lullig bij voor die schipper natuurlijk, hè. Ja. Maar het is wel een apart zicht. Zo, en ik kreeg ook een appje van de Omroep Zeeland. Ik denk, ik ga toch eens even kijken als ramptoerist, weet je wel. Na 2 uur in de klei werd het schip vlot getrokken. Ik ben ook benieuwd of dat er flink wat schade in is aan de bulp zelf van dat schip. Volgens Rijkswaterstaat valt die schade mee. Wel is er schade aan de oever die moet worden hersteld. Hoeveel dat gaat kosten is nog niet duidelijk. Voor de scheepvaart leverde de stranding weinig tot geen hinder op. En daarmee zijn wij ook weer los. Voor nu nog in ieder geval een hele fijne avond en graag tot morgen.